dit is weer de tijd van het jaar. De pompoenen voor de deur of achter het huis. Of, hallo! Hoi. Ik dacht, die rie je door. Wat bleef? Ik dacht, die rie je door. Nee. Goedemorgen. Morgen, Anita, dit is niet van mij, van mijn zus. Oh, is de zuster ook? Ik weet niet of die ook zo blij is. Oh, ik vond ook al zo blij. Christine is de zuster ook. Oh. Hallo! Zit jij de mevrouw van de pompoenen? Ja, inderdaad. Hi, Bas, Christine. Christine en Anita. Ja. Ja. Doen Twee zussen. de zussen doen dit samen? Jo, mijn zus helpt me heel veel, Libby. Oké. Ja. Ja, de kent de moeilijke meer kijken, hè? Het is de tijd van de pompoenen. Ja. In alle maten en kleuren, vormen. Kweek je ze ook zelf? Normaal wel, maar door omstandigheden dit jaar heb ik ze niet zelf kunnen kweken. Want ik heb begin januari een herseninfarct gehad. Maar die jong die ik het geleerd heb, of ja, die ook in de pompoenen woei, die heeft ze dit jaar voor mij gekweekt. En ook grotendeel geoogst. En we hopen dat we dat volgend jaar weer zelf kunnen doen. Christine, wat is het geheim van het kweken van een goede pompoen? Gooi grond, Ja? voeding krijg en veel zon. En die hebben we in het begin van het jaar niet gehad. Dus in het begin van het jaar worden er ook veel rotten. En zo ontwikkelde zich niet echt, want een pompoen het leeft overdag 30 graden en 's nachts ook. En dat hebben we in het vorige jaar niet gehad. Dus eigenlijk is het dit jaar een heel slecht pompoenenjaar. Daarna heb je het weer eenmaal een beetje aan begonnen te trekken, dat ze zegt van het wordt weer gaat warmer. Daarna ging het, hebben we nog redelijk opbrengst gehad, ja. Maar die mega pompoenen, die zien we dit jaar niet? Die worden meestal in de kassen gekweekt. Dan Ah. kunnen ze de temperatuur regelen, de voeding regelen. Dus, maar de zwaarste ooit gekweekt door een Belg was 1150 kilo. 1150 kilo. Het zijn meestal niet moeders mooiste, maar het gaat puur om En het gewicht. Ja. Hoeveel tassen soep zien dat? Ik denk dat ze gans bukken met kunt voorzien. Ja. Ben je zelf ook een liefhebber van pompoenen als het gaat om gebruik in de keuken? Ja, we maken er alles van. Fly, wafels, cake, soep, chutney, jam. Dat maakte ik allemaal zelf? Ja, en de bakker die hier vroeger de bakkerie had gehad, die helpt ik met de pompoenfly. Bitterbel maakt er ook van pompoen. Bitterbel? Ja, alles. Ja, die zijn dan vegetarisch, maar er wordt gewoon alles van gemaakt. En een bakker die bitterballen maakt? Ja, ook dat. Die man wil ik ontmoeten. Bakker Pomp, een heel kleurrijk figuur. Maar ja? Ja, Wie heet die man? Pomp. Pomp? Ja, en die had ook, als we dan open dagen hebben, had er t-shirts aan van ai en dan een hart, love en een pomp en had er een klein erachter staan. Oh, dat maakt me wel huur. Maar, heb je wel eens van pompoenenfly gehuurd? Nee, ik ook niet. De luxe pompoenfly maakt er met slagroom, cranberries, chocolade bovenop, met kruimeltjes, gewoon wie een abrikozenfly met letjes. Gerrit maakt alles. Als de Gerrit gaat vrucht, dan Gerrit Pomp. Gerrit Pomp. ja. Gerrit Pomp. Ja. Daar heeft ze toevallig nog niet in huis, de Nee, pompoenenfly. Nee, op het moment niet. Vanavond brengt er weer. Dus, Ja, ik was wel benieuwd. Wie ziet dat er dan uit? Ja, wie een riestefly, echt dik met de slagroom erop en dan cranberry, chocola, pompoenpitjes. Ik ook nog. Pompoenpitjes. Ja. Maar er zit ook pompoenvlees, of Ja, wie noemt ze dat het in? vruchtvlees van de pompoen zit erin. En Ja. wie- Met kaneel, dat is een soort herfstfly, een soort winterfly. Ja, waar woont Gerrit? Maak maar een deel 2. Oh man! En waar kan ze de smaak een beetje mee vergelijken? Pompoen zelf heeft weinig smaak. Dan moet ze echt op smaak brengen met specerijen, kruien of met ander materiaal. Maar dat is wel veel verschil. Sommige smaken iets meer nootachtiger en sommige zijn weer zeuter van smaak. Ja. En sommige hebben ook weer de inhoud is als spaghetti, dat is de spaghetti pompoen. Ja. En het wordt veel door diëtistes wordt dat nu gebruikt
omdat die caloriearm zijn. Ja. En dan kan ze wel dezelfde saus gebruiken als wat ze normaal op spaghetti Dat gebruiken. noemen ze low carb, noemen ze dat, hè? Low Gewoon carb. een moeilijke naam. Ja, dat zien A, weinig koolhydraten en B zien het dan ook nog eens goede koolhydraten. Ja. Dat is wel die wat langer, niet te Ja, snelle, ja. maar de wat langzaam. Dus dan ga je ook die suikergedeuns ga je niet... Nee, maar zo op gezondheidsgebied wint ze sowieso ook steeds meer terrein. Ze is, ja, wat ik zag, caloriearm. Ze heeft alle vitamine. Ze heeft een heel hoog kaliumgehalte ook. Dus, en de mensen zijn steeds meer bezig met de gezondheid. Ja. Dus, Maar de mensen kunnen denk ik nog veel leren over de pompoen. ja, wij geven ook lezingen door gans Limburg over. Echt En ook een hoor. stukje in Brabant. En dan nemen we gerechten met. Dat ze van alles kunnen proeven. En ja, dan hebben we het over de gezondheid, de geschiedenis, het bloemsterkunstgebied, Halloween. Ja, dan hebben we een gans Uiteraard. over een lezing daarover. Uiteraard. Hé, dan vertelde ze net van dat ze een herseninfarct heeft Ja. gehad. Dat, die vroeg zal ze wat dukker kriegen. Ik merk niks aan dit. Nee, maar ik denk in het begin wel. Het is ook begin januari gebeurd. En door steun van familie en het ziekenhuis en alles, ja, ben ik er toch goed uitgekomen. Want wat gebeurde er op dat moment met ik? Hoe was ze? Wat Ik was wou een boeketje uitmaken. En voor de rest weet ik niks meer. Oh, dus toen was ze echt van de wereld af. Ja. Maar ik ben er goed uitgekomen. Heel goed. Wie Maar ik heeft heb er ook heel lang moeten werken. Dus Ja, zo gaat het met die hersentjes. Hè. Ze hebben Ja. een groot herstelvermogen, Ja. maar ze doen er best wel even over en weer. ja, bij een herseninfarct is het afgestorven. Dus de goede hersenen moeten dat weer overnemen. Maar ik zag al tegen de dokter, zeg maar goed dat ik er zoveel heb, dan heb ik dat vanzelf goed. Dus hij is al vrij snel die gevoel voor humor terug. Nou, niet vrij snel, maar het heeft even geduurd. En de meeste mensen zeggen ook van, dat is een ganz ander karakter. Maar ik ben blij dat ze die humor toch nog gehoord hebben. Dus... Geluk ben je Nee, een ik heb ongeluk. eigenlijk geluk bij een ongeluk gehad. Ja. Ja. Weet ik toen... Ja, ik was bezig met een klantje. Oh, die klanten hebben alarm geslagen. En die andere klanten die horen ze naar binnen gerend naar mijn winst. En vanaf dat die... is het even een paar weken niks meer. Maar daarna door de hulp van iedereen ben ik er echt goed uitgekomen. En daar ben ik ook heel blij met dat ik dit weer allemaal kan doen. Ja. Ja. Echt weer volle bak? Nee, ik heb het normaal 6 dagen op en nu heb ik 4 dagen op. Oké. En dat is voorlopig ook zat. En wie lang duidt ze dit al? De pompoenen zijn we begonnen vanaf 1995. Toen worden dit allemaal braken achter en toen zag men de mensen zetten we de pompoenen neer. Die hebben zo het land toe. En zo zijn we met begonnen. De kinderen hebben ze de eerste jaren verkocht. Voor spaarwerk, te spekken. Maar mijn interesse wordt steeds meer gewekt door de vuile vormen en kleuren. En zodoende zijn we steeds meer gaan kweken en inmiddels kweken we dan een 300 soorten. Maar er zijn er wel Wauw. meer dan 800 soorten. Dus die is een van de pompoenendeskundigen in onze provincie. Oh, dat zou ik niet willen zeggen. Ik heb er gewoon plezier aan om ze te kweken en om er van alles mee te doen. In gerechten, bloemschikken. We hebben er al verschillende gehad hè, in het programma. In Posterholt, als ik me goed herinner. In Azerooien door die kanten. Ja. Kennen die pompoenen, die pompoenofielen, kennen die elkaar allemaal? Ja, die in Posterholt, die ken ik wel, ja. Ja, maar een Azerooi, nee, dat zegt me niks. Ja, Azerooien of net, misschien zit ik net iets te... Maar daar zien we ook een keer geweest. En die hadden binnen het gezin altijd ieder jaar een concurrentie, weer dan de grootste De pompoen. grootste, ja. Dus die kinderen deden er volle bak aan mij en die Ja, maar voor organiseerden kinderen ook is van dat alles. ook leuk. Ja, het gaat dan echt om de kilo's. Hè. Wij doen het vooral om de vuile vormen. Maar en voor consumptie, want wij verkopen al 70% voor consumptie. Wauw. Ja, dat is echt veel, ja. Maar dan moesten mensen ook wegwijs maken met wat ze er allemaal met kent. Dus en daar ben ze iedere dag mee bezig. Ja, pompoentijd is 2 maanden. Dus, en dan beginnen we hier in de winkel met de kerst. Dus
Maar dan kent ze dus ook receptjes meenemen of... Sapio die stuurt me de minst meestal door en als we dan zo'n oven hebben, dan geven we dat aan de voorzitster en die verdeelt het dan weer allemaal onder de mensen die op de oven aanwezig waren. Oké, en daar hebben ze dan een ruimte voor, waar ze de mensen ontvangst? Nee, wij gaan op locatie. Zie God, Ja, op locatie gaan we. wij Ja. komen naar u Van toe deze Van winter. Zuid-Limburg tot Noord-Limburg, ja eigenlijk. We komen op de gekste plaatsen. Van hele kleine groepjes van 15, maar Ja. ook van groepen van 90 man. Dat is gewoon heel divers. En neemt ze dan ook gerechtjes mee? Gerechtjes nemen we mee, we nemen presentatie mee, we nemen opgemaakte pompoenen mee. Maar een groep van 90 man, wat neemt ze dan mee? Een hele grote ketel soep Ja, meestal 2, want ik kreeg er nog niet in een ketel in. Wat en vlaai van Gerrit. Vlaamengeren of wafels, pompoenbonbonnetje, pompoenkias, pasto, wat ze willen. Maar dat ligt er gewoon aan wat ze op dat moment Ja. hebben Ja. dan. Nou, de oppersmulpaap van dit team is inmiddels in opperste verwachting van iets wat ze niet heeft, wat ze vanochtend pas kreeg.